It's Oonk time. Let's start the show. Welkom bij Breek de Week. We hebben weer een heel mooi vol programma. En we gaan zo meteen starten met een expositie in het Historiehuis over het Roermondse dialect. En daarna gaan we de historie induiken, want in de Tweede Wereldoorlog is natuurlijk van alles gebeurd. En een van de meest ingrijpende gebeurtenissen voor Roermondenaren was de beschieting van een trein ter hoogte van de Raalte. En daar wordt nu een excursie voor georganiseerd en daarvoor komt aanschuiven de organisator zelf, Rob Hompen. Ja, en als we toch in de geschiedenis gaan, hoe zit het eigenlijk met de vastelavond en de geschiedenis daarvan in Roermond? En daarvoor schuift aan Louis Wolters. En daarna wordt het hoog tijd voor een stukje muzikaliteit. Bernie Cox gaat ons zingen en van alles laten horen. En hij gaat vertellen over zijn passie voor zingen. Dat denk ik. Want hij wil een hele bekende zanger worden. Dus, Het is hem gegund. Welkom bij Breek de Week. Ja, lieve mensen, welkom aan deze tafel. Om te beginnen, hoe is de expositie tot stand gekomen? Veldeke Krinkeremunj is benaderd door Jos van den Homberg, Ja. om een expositie met te helpen organiseren. Wat de gemeente Remunj heeft gedaan in het Historiehuis, met als titel De taal van ons verhaal. Remunj, zo gek nog niet. Dat is het idee erachter. Remunj, zo gek nog niet. Ja. Ja, schoon. En Rob heeft ons benaderd om materiaal aan te leveren. We zijn een aantal keren bijeengekomen. Via Veldeke Krinkeremunj zijn Ricky en ik hebben daar natuurlijk met heel veel plezier aan metgewerkt. En met twee handen aangepakt, denk ik, of niet? Met 4 handen zelfs. Ja. Ja. George, waar kwam het initiatief vandaan voor de tentoonstelling? Want het Historiehuis heeft allerlei verschillende exposities opgezet de afgelopen tijd. Op allerlei diverse manieren om mensen van deze tijd bij de geschiedenis van vroeger te betrekken. Waar kwam het idee vandaan? Nou, het idee kwam voor mij persoonlijk. Ik heb heel lang bij het gemeentearchief in Venlo gewerkt. En op een gegeven moment had ik daar iemand op studiezaal waarmee hij sprak Venlo's, ik Nederlands. En toen zei hij tegen mij, toen we naar buiten liepen, oh, u spreekt onze taal niet. En dan bedoelde hij het Venlo's dialect mee. En ik was daar zo verbaasd over. Ik denk, onze taal, waar heeft hij nou over? En dat is altijd in mijn hoofd blijven zitten. En toen ik dus in Roermond begon, tijdens het sollicitatiegesprek zeiden ze weer tegen mij van doen we het gesprek in het dialect. Ja, ik spreek in het Nederlands, dus David in het Nederlands. Maar het werd mij steeds duidelijker hoe belangrijk het dialect hier in deze contraille is. En toen dacht ik, daar moet ik wel iets mee gaan doen. En dat is eigenlijk de reden dat ik deze tentoonstelling ben gaan opzetten. Mm-hmm. En hoe ben je te werk gegaan? Want je hebt de hulp ingeroepen van Veldeke, natuurlijk de organisatie op dat gebied. Maar daar ben je er nog niet mee. Er moet een plan komen. Wat ga je aanstippen? Hoe ga je keuzes maken? Kun je daar iets over toelichten? Nou ja, goed, kijk, ik heb Veldeke vooral erbij gevraagd omdat zij voor de inhoud kunnen zorgen. Want ik weet heel weinig van het dialect. Ik kom niet uit Roermond, dus daar wist ik weinig van. Dus ik heb Veldeke vooral daarom erbij gevraagd. Kijk, het concept aan zich, hoe ik het wilde doen, had ik al vrij snel in mijn hoofd. Je bouwt een tentoonstelling meestal wel op dezelfde manier op. Hè. Je gaat iets over de historie vertellen, dan duik je een beetje in bepaalde methodieken. Je kijkt naar de toekomst, hè. Je wilt de actualiteit erbij betrekken. Dus dat waren facetten waarvan ik al wist, die wil ik erin terug laten komen. Dus dat proces verliep heel soepel. Alleen ja, Veldeke had ik echt nodig voor de inhoud. Dus samen kregen wij deze tentoonstelling eruit, waar we allemaal denk ik heel erg tevreden over zijn. Ja. Onlangs is die geopend. De wethouder Adjenathan Loganathan was ook aanwezig om dat te doen. Die sprak in vloeiend dialect. Zeker, ja. Me laten vertellen, heel tot ieders bewondering. Ja, heel knap, heel knap. Nou kan ik me voorstellen dat er ook een zorg aan gekoppeld is. Niet alleen dat je trots bent op het dialect, maar misschien ook, wat je ook ziet, de discussie in de provincie bijvoorbeeld, zorg over het voorbestaan van die cultuur die ook gekoppeld is aan het dialect. Ja. Heb je daar ook aandacht aan besteed? Zeker, want we hebben juist, wat ik straks zei, we kijken ook naar de actualiteit. Dus we hebben ook heel erg plaatselijke acties, bijvoorbeeld Leeflummers Remunj erbij gepakt, om te laten zien dat het dialect hier nog in onze ogen springlevend is. We hebben bijvoorbeeld Vleesboeket en Wietse Oetjes ook laten zien. Dat zijn initiatieven van lokale mensen in het dialect, waar duizenden mensen op afkomen. Dus er is gewoon heel veel animo om dingen in het dialect te doen. Dus die conclusie die vaak getrokken wordt dat het dialect bijna op sterven na dood is, die conclusie trekken wij niet met de Jij ziet het niet zo somber in? Nee, zeker niet. En zeker ook als je laatst eind vorig jaar zag, in het Limburgs parlement hebben ze natuurlijk weer een ding aangenomen om richting de status van het Fries te gaan. Die is unaniem aangenomen. Nou ja, dat doe je ook niet als er geen toekomst is. Dus onze conclusie is echt een andere dan die je vaak in de media voorbij ziet komen. Ja, en door dat soort dingen toe te voegen,
krijg je natuurlijk ook de jeugd mee. Zeker, dat was ook heel Andere belangrijk. We willen het juist. inderdaad voor vele groepen toegankelijk maken. En dan zijn. moet je ook de jeugd erbij betrekken. Ja. Zeker, ja. Hoe zit het dan voor Veldeke? Want ja, het is een club met een lange geschiedenis die zich daarop richt. Jullie zijn waarschijnlijk opnieuw de geschiedenis in gaan duiken, zoals jullie gewend zijn te doen. Zijn er nog nieuwe dingen speciaal voor deze tentoonstelling boven water gekomen? Veldeke Limburg bestaat al 100 jaar. Volgend jaar vieren we ons 100-jarig jubileum. Veldeke Remun is opgericht in 1950, dus we zitten al 75 jaar eigenlijk, er zit een onderbreking tussen, dus ja, een historie verzeker. Dus we hebben bijvoorbeeld gekeken ook naar wat bleek dat in onze naspeuringen, dat we al een keer eerder met de gemeente Remun in het museum een tentoonstelling hebben georganiseerd. En wanneer was dat? Dat was in 1952 was dat. En toen is eigenlijk al het materiaal, want toen was er nog niet heel veel bekend, wat er in Limburg was aan geschriften, aan gedichten, is toen verzameld en door eigenlijk tentoongesteld. Een heel eenvoudige opzet eigenlijk. Maar toen heeft men alles in kaart gebracht. Wat we nu doen, we kijken eigenlijk terug op die historie. En het nieuwe wat er aan is, en dat heeft George heel erg goed gezien als historicus, is dat er een bepaalde golfbeweging zit in de benutting en de beleving van het dialect. Dus dat is een nieuw ding. Dat zie je ook in de tentoonstelling. Hè? Er is een periode waar er weinig aandacht is en dan is er weer ik ben net even wezen kijken nou, weer een piekperiode en zo. Ja. En voor de rest er zijn een aantal zaken die we onder de aandacht proberen te brengen, die voor nu, misschien nu zijn. Wie een beukje, of beter gezegd een tekst, wat in de tijd van Napoleon in het Remuns plat is geschreven. Of Napoleon, ja, 18... Dus 1807 is 1807, dat zoals, ja, precies. George als historisch. En die tekst is zo oud, dat is de parabel van de verloren zoon, is dat, vertaald in het Remuns. En dat een vertelling uit de Bijbel, voor de mensen die dat niet weten. Sorry. Ja. En inderdaad, en dat is ook, die vraag is gesteld door de Franse overheersers destijds aan de burgemeesters van eigenlijk alle Limburgse plaatsen waarvan men dacht, nou, daar kost het Frans wel eens niet gesproken werden. En wie kregen we dan eigenlijk die nu ook aan het Frans? Nou, in Maastricht is dat redelijk geluk. Maar in Remun zit dat geleden weer niet. En die stuurde braaf ook, en Maastricht trouwens ook op dat moment, Limburgse teksten toe. En zo kunnen we nu eigenlijk over een periode van 200, bijna 20 jaar zien wie dat dialect geëvolueerd is. En ja, die tekst die ligt op de tentoonstelling. Ja, en wat misschien nog wel leuk is om te vertellen, we hebben voor de tentoonstelling een nieuw leesplankje laten ontwerpen. Je had natuurlijk vroeger leesplankjes van het Remuns, het Bargoens en van het Zwaams. Wij hebben hem samengevoegd, waardoor er 1 nieuw leesplankje is ontstaan met die 3. En die hebben we ook laten inspreken door 3 mensen die dat helemaal beheersen, waardoor je ook hoort hoe dat klinkt. Zeg. Dus je leest het niet alleen, je hoort het ook. Ik denk dat dat ook wel iets is leuk om te vermelden, dat nu nieuw is ontworpen, speciaal in de tentoonstelling. Er was 1 ding heel bijzonder aan het leesplankje. Ik geloof dat het Noord-Roermond is. Hoe zit dat nou? Wat is het met Zwalmen? Ja, dat moet je even aan die mensen vragen. Leg het uit. Wat is daar te zien en hoe is dat zo? Ja, Remun Noord, dat... nee, andersom. Remun Noord, dat zeggen ze tegen Zwamen. Hè? En in Zwamen zeggen we Zwamen Zuid. Ja. En dat is een carnavalstitel ontstaan en dat werd wel een beetje ingehaaien. Ja. Maar er zitten meer leuke dingen in die tentoonstelling. Bijvoorbeeld van Jean Gouders hebben we gevraagd om schone cartoons te maken. Dat heette met 2 personen, Louis van Kakkeren en Schra Schepkes, ik kijk het even af. En dat gaat typisch Remunse gezegd, dus daarin verwerkt, zo van Enne, oog Enne, hoor. En wat kiekse vazel, ik voel me krank wie een hondje, zo gaat. Echt uitspraken die schuiverachtig. Niet alles voor je. Nee, dat zijn er meer dan. Ja, precies. Ja, want wat kunnen mensen verwachten als ze er naartoe gaan? Ja. Wat is er te zien? Wat is er te beleven? Dat ze dus... Er zijn 4 thema's, begreep ik. Ja, dat klopt. Nu vroeg ze me even heel natuurlijk. Ja, maar goed, het is een thema, natuurlijk een historisch thema hebben we. We hebben het is eigenlijk verleden, heden, toekomst, maar er zit ook een thema in spelling. Er zit erin, er is een thema in de cultuurbeleving, eigenlijk
dialect als onderdeel van gebruiken die we hebben. En dan moet ik even helpen, Jos. Ja, dat zijn ze eigenlijk wel inderdaad. Dus we hebben de geschiedenis, we hebben het gebruik in het dagelijks leven, hè, in de gemeenschap. De taalkundige aspecten, spelling, et cetera, en de toekomst, waar we het net over hadden. Die 4 komen er eigenlijk in voor. Dus. Ricky, verzin in de Nederlandse taal ook heel veel wat veranderd, zeg maar. Nieuwe uitspraken, nieuwe manier van schrijven. Wie gaat dat betere mens? Ja, dat verandert natuurlijk ook in de loop van de tijd wel. Dat er woord nimmer gebruikt weer omdat het artikel nimmer besteed wordt. Wij het nog een hinkemenken of zo, dat soort wordt die gewoon droed. Ja. En ook de spelling verandert ook. Hè. Ja. We hebben heel vroeger ook zo dat het Nederlands ook met dubbel E schreef. Hè. Dat is in dialect nog heel lang gewoonte gebleven. Mensen die moeder nog altijd met 2 O's schreven, terwijl dat in het Nederlands in 1937 al is afgeschaft. Ja, maar in Nederland, in Limburg pas in 2003. Dus dan loop ik het achter de muziek aan. Dat is met de Lang blijven wat langer verhaal je vast aan je Even voor het dialect, hè. Dus we hadden het net al over de status van het Fries. Dat is een heel ingewikkelde discussie. Maar goed, het is ook een heel goede ontwikkeling, denk ik. Een belangrijk aspect daarin is dat een taal levend blijft en gesproken blijft en dat er ook in geschreven wordt, dat die dus gebruikt wordt. Jullie zijn daar ook mee bezig om dat te gaan doen. In hoeverre zien we dat terug in deze tentoonstelling? Nou ja, het is een tweekantje eigenlijk. Hè. Enerzijds moet het gesproken en gebruikt worden, het moet leven in de herten van de lui. Anderzijds wil ze komen tot een streektaal, wil ze zelfs een erkenning die weer is, dat als landstaal, zo wie bijvoorbeeld het Fries, dan moet er ook een bepaalde standaardisatie zijn. En dat wil zeggen dat er spellingsregels moeten zijn. En die spellingsregels, een aantal daarvan, laten we voorzien in de tentoonstelling. Maar er is ook een lijststof vol met allerlei. Ik zag het, allemaal boeken, dialect en zo. Ja. Nou, Sean, ik ben heel benieuwd. Ja. Ontzettend leuk. Gaat zeker kijken. Fijn dat jullie hiervoor wilden aanschuiven om het te komen vertellen. Ja. Hoe is het met de bezoekers? Want het is tot 27 juli te zien. Loopt het storm? Of, bij de opening was het knetterdruk. De opening was ontzettend druk. We hebben helaas zelfs mensen moeten weigeren. Zoveel aanvragen waren er. Dat is positief natuurlijk, maar wel altijd spijtig. Tot nu toe horen wij alleen maar hele positieve reacties. Voor de opening en de tentoonstelling. Dus dat is heel mooi. Qua bezoekersaantallen, we hebben een bezoekersteller hangen. Maar die is een beetje misleidend. Want iemand die in en uit loopt, die wordt ook geteld. Dus je kunt nooit goed zien hoeveel er exact zijn. Maar je ziet natuurlijk wel meteen een piek die eerste dagen. Dan gaan mensen erop af. Dus ik denk dat het goed loopt. Ik heb daar geen zorgen over. Ja, wat zijn de openingstijden? Dezelfde bibliotheek. Dus iedere dag van 11 tot 6. En op zaterdag van 10 tot 5. En op zondag ook van 10 tot 5. Nou, ik zou zeggen, mensen, gaat dat zien bij het Historiehuis. Zo'n 80 jaar geleden voltrok zich een tragedie in Raalte. Een tragedie die nog steeds nadendert in de geschiedenis van Roermond. Er werd een trein beschoten en het was verschrikkelijk. Rob Homp is hiervoor aangeschoven. Rob, hartelijk welkom. De grote man achter onze omroep, maar ook iemand met een groot interesse in de historie. Eerder heb je ook allerlei documentaires gemaakt over dit soort onderwerpen en vergelijkbare onderwerpen. Nu heb je besloten om een excursie te gaan organiseren naar Raalte voor Roermondenaren. Hoe ben je daartoe gekomen? Ja, dat is eigenlijk. Ik werd geattendeerd door een collega uit Raalte die mij krantjes aan het digitaliseren van na de beschieting en daarna. Uit die krantjes bleek dat er nogal wat Roermondenaren waren blijven steken in Raalte. Met name de 80 gewonden, die zijn in en om Raalte zijn die verpleegd nog lange tijd, waren heel zwaar gewonden bij. En er was een briefwisseling ontstaan tussen Roermondenaren en Raalte. Die briefwisseling is vrij lang tot stand gebleven, tot in de jaren 80 zelfs. Uit die digitale serie die er toen ontstaan is, kwam eigenlijk naar voren dat er in Raalte inderdaad een monument staat. En dat is nog een behoorlijk mooi monument dat geadopteerd is door de lagere school. En op dat monument staat een tekst en dat intrigeerde mij. 1 week te laat in het Limburgs. Dat staat op dit monument. En dat betekent eigenlijk dat die trein is beschoten op 25 februari 1945 en Roermond is op 1 maart bevrijd. Dat zijn 4 luttele dagen
ja, als je de vertrek erbij telt, 23 februari, dan is het een week te laat. Ja, en ze moesten eigenlijk vluchten voor wat in Roermond aan de hand was, toch? Nou, ze werden geëvacueerd. Ja, ze werden geëvacueerd. En ze werden ingekwartierd, zoals het heet. Juist, ja. Ik weet niet, ik ben me niet verdiept in de andere bijzonderheden van de andere treinen, want het zijn er best wel veel geweest. Die vertrokken van München-Gladbach en er moesten 15... Er was er maar 1 niet beschoten. Nee, er zijn er meerdere beschoten, maar ja, hier... Eentje niet. Ja. Dit was wel behoorlijk fataal met 80 gewonden. Ja. 4 doden, begrepen. Ja, 4 doden. Dus het integreerde mij zozeer omdat die heemkundevereniging in Raalte daar heel veel werk aan heeft besteed om uit te zoeken hoe is het nou allemaal precies verlopen. En wat betekende dat voor de inwoners van Raalte? Dat was nogal een behoorlijke impact. Ja. Die hebben hun laatste boterhammetjes daar allemaal gedeeld met die 1500 mensen. En want er stonden plotseling 1500 man op de stoep. Dus toen hebben wij eigenlijk het idee opgevat, die heemkundevereniging en onze omroep, om 80 jaar na data, om daar een beetje wat grotere herdenking te doen, om het ook af te sluiten voor mensen. Dus vandaar dat wij georganiseerd hebben om een busreis daarheen te gaan organiseren. En het gemeentebestuur van Roermond doet ook mee aan dit verhaal. Het gemeentebestuur van Raalte doet mee. En de organisatie 80 jaar bevrijding Raalte is ook actief in dit verhaal. Dus, wanneer gaat het plaatsvinden? Heel veel medewerkers. Ja. Wanneer gaat het plaatsvinden? 25 februari. 25 februari. En we hebben een busreis georganiseerd. Iedereen kan instappen in principe. En die vertrekt om 10:15 vanuit Roermond. Dan gaan we naar Raalte toe, naar Maria en Heem, sorry, het is een beetje Twents. En daar krijgen we een broodmaaltijd aangeboden. En daar is een foto-expositie over 1945. Ja. En dan om 3:00 is de plechtigheid bij het monumentje met de schoolkinderen van Raalte. Ja. Is dit nou een geschiedenis die in Roermond onderbelicht is gebleven? Nou, ik denk dat er ook heel lang over gezwegen is. Het was natuurlijk, er zijn natuurlijk een aantal monumenten. Ik bedoel, op Münsterplein is ook een monument ten aangedacht is aan de vrouwen die heel moedig geweest zijn. Hè? Dus, er zijn genoeg verhalen. Ik bedoel, het verhaal van Victor Sillikens, ik heb er in de loop van de tijden toch wel wat uit weten. Ik had het er in het begin al even over. Ja, een aantal documentaires heb je daarover gemaakt. Dus ik heb me daar wel in verdiept. En met name dat ik verdiept heb omdat ik tijdens mijn speurtocht een keer in het gemeentearchief een boek vond. Dat was mooi dichtgebonden met linten. En daar bleken dus alle verslagen in te zitten van alle pastoors die ook meereisden met hun volgelingen, zal ik zeggen. En er stond van dag tot dag precies beschreven wat er gebeurde en wie geboren was en hoe laat de mis was. En het was zo'n ook. Ik ben later nog teruggegaan om het te vinden. Spoorloos. Maar. En dat heeft mij wel aangezet om dus te kijken, ja goed. En mijn vriendschap met Lies Sillikens, Lies was ook een behoorlijke verhalen vertellen. Dus heeft mijn interesse doen wekken. Ja, en je ziet in een oorlog, dan komt het slechtste, maar ook het mooie in mensen naar boven. En ze hebben natuurlijk in Raalte iedereen op moeten vangen, moeten verplegen. Maar het land moest ook opgebouwd worden. Men had geen tijd om verslag te doen. Dat was toen niet. Er was niks. Nee, en al die mensen die in de Groningen, Friesland, Drenthe ingekwartierd waren. Hè, want het was niet zo dat die trein aankwam en dat ze zeiden van nou, we zullen eens plek voor je zoeken. Nee, dat was keurig geregeld. En je kreeg een brief thuis dat er morgen 4 mensen kwamen. Ja. En daar kreeg je dan wel netjes voor betaald. Maar ze werden ingekwartierd. De Duitsers waren daar heel groentlig in. Dus, die konden dat ook wel. Ja. Dus het heeft nogal wat impact gehad op mensen. Je moet je natuurlijk voorstellen dat er 10.000 mensen daar naartoe gegaan zijn. En dat die kwamen in een protestante omgeving als katholieken. Dat was toch al wat, hè? En huis en haard moesten verlaten. Niet wetende hoe ze het daarna weer
terug zouden vinden. Nou ja, als je de beelden nu ziet, dat mensen terugkeren in Gaza, dat er gewoon niks meer staat. Maar ik heb vanmiddag een van de verhalen opgenomen. En een van die verhalen die zegt dat die familie terugkwam in Masniel en dat de boerderij er ongeschonden stond. Alleen het vee was natuurlijk weg. Voor deze excursie heb je contact gehad, zei je al, met Raalte daar, met de gemeente hier. Wat zijn de herinneringen die daar voornamelijk leven van die beschutting van die trein en die opvang? Ja, de beleving van die mensen is dat ze hun deuren opengemaakt hebben en dat ze gezorgd hebben dat die mensen netjes begraven werden. En dat ze hun eten wat ze op dat moment hadden gedeeld hebben. En dat een hele hechte vriendschap is ontstaan. Want je moet je voorstellen dat de families van die 80 gewonden, dat waren ongeveer dan bij elkaar zo'n pak een beetje 200 mensen, ook ingekwartierd zijn in Raalte. Die zijn gebleven en die andere 1200 die zijn, of 1300 die zijn doorgereden. Mm-hmm. Dus, nou is die excursie 25 februari en er is een heel programma opgezet. Mensen kunnen zich aanmelden via roermond@nieuws.nl. Helemaal goed. Wie kunnen zich aanmelden? Ben je alleen op zoek naar mensen van een wat oudere generatie? Of maakt het helemaal niet uit? Zouden zich het hele schoolklasse kunnen aanmelden? Hoe moet ik me dat voorstellen? Nou ja, goed. Kijk, het moet natuurlijk allemaal gefinancierd worden. Er zit natuurlijk al een maximum aan, maar dat ga ik niet vertellen. Maar het is zo dat wij zijn vooral op zoek naar kinderen van ouders die daar geweest zijn. Want die hebben zoveel verhalen gehoord. Misschien kinderen of kleinkinderen? Kinderen, kleinkinderen. Ja. Die hebben zoveel. Ik kreeg gisteren een brief van een mevrouw, die is 81. En die was in 1 jaar toen het gebeurd is. En ze waren met een gezin van 4 kinderen. Dus papa, mama en 4 kinderen. En die schreef mij, ik ben zo blij dat ik kan gaan. Mm-hmm. Ja, mooi. Dat ik er naartoe mag gaan. Ja, en dat ik dat beeldmateriaal wat zij natuurlijk wel hebben, mag gaan zien en dat ik het mee mag en doen. dat ik het kan afsluiten. Ja, ook dat. Ja. Dat was de laatste zin. Ja. Jij bent natuurlijk een televisiemaker puur zang, ook iemand met een grote sociale betrokkenheid. De grote vraag is natuurlijk, ga je daar nu ook een documentaire of iets dergelijks van maken? Ja, nee. Dus ik ben materiaal aan het verzamelen, dus heel veel materiaal. En wanneer kunnen we daar iets van terugzien? Ja, nou, dat ben ik natuurlijk afhankelijk van mijn techneuten en mijn cameramensen, maar ik denk dat binnen 14 dagen na data wel te zien is. Okay. Nou, mooi. Dank dat je erover wilt vertellen. Een mooi initiatief. En we zijn ook heel benieuwd om te zien wat voor documentaire het oplevert. En ook voor de mensen die meegaan, in hoeverre dat tot een soort closure kan ja, nee, maar gewoon die mevrouw die zegt, ik kan het eindelijk afsluiten. Ja. En dat vind ik mooi. Mooi. Toch? Nou, vertel het verder, mensen. Mag ik nog één ding zeker. kwijt? Ja, ben ik altijd. Morgen gaan wij mevrouw Spee opnemen. En mevrouw Spee is inmiddels 96 jaar. En die gaat vertellen over dat ze 3 maanden onder de grond geleefd heeft op de markt in Roermond. En dat heeft ze heel veel verhalen over. Ze is ook in die trein meegegaan. Maar wij vinden 96 is wel een beetje fragiel. Dus zij gaat de verhalen vertellen over haar leven onder de grond. Zo. En dat is pas in onze serie Roermond onder de grond. Ja, zeker. En voorts zijn we morgen te gast bij meneer Berger van de wijnhandel. En die heeft een hele spannende verhalen over met name Kapelaan Sas. En over de ouders van Dolfon. En wat er gebeurd is. Reden genoeg om dan weer te gaan kijken. Ook weer af. Het is Roermond onder de grond komt met 3 afleveringen. Want er is nog 1 spannende aflevering over het opblazen van de kathedraal. Maar het niet opblazen van de Münsterkerk. Dat is heel spannend. Ja, mensen, het werd hoog tijd dat we eens over de vastelavond gaan kallen. Want ja, de vastelavond is voor sommige mensen pas echt als het vastelavond is, maar voor andere mensen is het een levenswijze en dat is het hele jaar door. Maar wie is de vastelavond eigenlijk ontstaan in Remun? En daarvoor schuift nu aan Louis Wolters. Welkom. Dankjewel. Wie is de vastelavond ontstaan gekomen? Ja. Nou, de kind natuurlijk terug gewoon naar de middeleeuwen. Of terug naar de Romeinen, Bacchanalen,
over Bacchus van Overgaaien. Bacchus Drieven, geen struik gaan naar de middeleeuwen, Italië. Daar heeft de kerk besloten dat er vast een avond kwam. En geen 3 weken feest, maar 3 dagen. Maar voor Remun moeten we eigenlijk terug naar het eind van de 19e eeuw. Dan is er conflict tussen de gevestigde orde en de ene kant de kerk, met name bisschop Pardies. Dat was moordelijke tegen vastelovend vier en tegen alle zondigheden en duivelse krachten enzovoort. En van de andere kant was de Remunie ook een hele grote groep liberaal denkende mensen, vriezinnig denkende mensen. En die worden wel vastelovend gewoon vieren. En dat heeft heel lang geboetst. En dat boetste en boetste. En de bisschop had er zelfs allerlei trucjes bedacht als een 40-urig gebed. De mensen moesten zonnig, maandag en dinsdag 40 uur komen bijen in plaats van vastelovend vieren. Doet als woonzig. Maar al die tegenstand van de bisschop, zelfs pseudoniem in de gezet, dat er allerlei verdoemenissen enzovoorts schreef wat het kost overkomen, heeft uiteindelijk toch niet geholpen. En ergens in het midden van de jaren 30 zei de bisschop, als ik niet kan winnen, moet de wedstrijd niet verleren. Van Cruijff vergaan. Ja. Hij heeft aangesloten, ja. En uiteindelijk hebben dan in de jaren 436 een aantal toch de goede burgers van de stad, de middenstand, VVV Roermonds Belang, besloten om samen met de goedkeuring van de bisschop om vastelovend te gaan organiseren op een ordentelijke, op een nette, op een fatsoenlijke manier van bovenaf. Maar dat was wel een vereiste, hè? Het mocht niet uit de hand lopen. Ja, in de bisschopstad Remun, ja, wat denk ze? Ja. Er staat de kathedraal toren, er staat stuf. De bisschop die controleren alles. Dus het moest wel binnen de kaders. Dus hij had toch nog een beetje gewonnen. Nou, uiteindelijk heeft de bisschop gewonnen in de zin van dat er was toegeven. Maar hij moest ook natuurlijk het gewone volk achter zich krijgen. Want in de jaren 20, jaren 30 was het gewone volk toch ook op zijn Romeins en Bacchanalen. En het volksfeest aan het vieren. Bij de Zwarte Ruiter enzovoort was het natuurlijk een en al groot feest. Lof der zotheid van Hiegelich schreef daarover. Dus het was toch eigenlijk ook des duivels en tegen de moraal van de kerk. Waar Remunde en uniek in de provincie? 14 jaar later begon met vastelovend viering georganiseerd. Dat is al het Mommes in Maastricht. De Jokers die zeggen dat ze nog veraaien zijn als de Nieuw. Maar onze vuurgangers, de Vlarissen en de Smokers, die zijn net zo in dezelfde periode ontstaan als de vastelovensgezelschap Jokers. Dus ik vind, een beetje chauvinistisch, die zijn net zo aard. Ja. Maar de vastelovend was natuurlijk toch in een bisschopstad anders als op een dorp, daar waar de kerk en de macht van de bisschop het minder was. Maar er werden wel overal toch wel oogluikend al vanaf liberale ideeën werden door vastelovenden toegestaan. Geen angsters. Ja. En wie zijn toen de vastelovensverenigingen ontstaan? In 36 komen zo'n 20 verenigingen uit Remun bijeen, opgeroepen door VVV Remuns Belang. En die kallen over wie kunnen we het jaar later, in 37, 36, 37, in januari, februari, vastelovend gaan vieren. En er was maar één club die uiteindelijk is ontstaan, het vastelovenscomité met de poging om een naam te bedenken. Die kwamen bijeen bij l'Union op de Hamstraat. En zo die verenigingen bij elkaar, ze waren het over eens, we gaan georganiseerd vastelovend vieren, maar wel binnen de regels van ordentelijk. En er was een vraag natuurlijk, welke naam? In de Schwetskammerzool werd gesproken van straatwerken, van nachtulen. Dat waren eigenlijk al passé woord. Het andere waren al namen die waren eigenlijk al gebruikt. En op de Schouwsting een uil. En zo is de naam uil ontstaan. En zo is dus uit het vastelovenscomité de uil, Stadsvastelovensvereniging de uil ontstaan. Met van alles. Bal, een optocht. En er moest een liedje worden geschreven. En dat liedje werd geschreven door Harry Loontjes. En hij schreef in november 1936 al het liedje De Nuil de Reup Oehoe. Door met Wonder de Pries. En dat beukje is een van de geschenken die we gekregen hebben van mensen die dat nog op de zolder liggen. Ja, want even voor de helderheid, hè, dit zijn dingen die zijn nu te zien in het nieuwe museum van de Nuil. Er waren al tijdelijke tentoonstellingen af en toe. En nu heeft dat een vaste plek gekregen waar de geschiedenis van de Nuil, echt een soort kern binnen de vastelovend van Roermond, waar het terug te vinden is. We zijn een aantal jaar geleden begonnen met etalages, 5, 6 jaar geleden, etalage, nog een etalage, het jaar daarna weer.
2 keer een uurlijke presentatieruimte. We hebben nu op de Hammerstraat, nummer 19, hebben we voor de komende 3 jaar hebben we voor een permanente tentoonstelling, een permanente locatie, maar geen permanente tentoonstelling. We proberen steeds te wisselen. Want anders dan hebben de mensen het in één keer gezien en dan komen ze er weer. We hebben het net over 1936, maar dan komt langzaam toch het beeld, de oorlog in beeld. Wie ging de vastelovend toen? In de oorlog, de Pruisen vierden vastelovend, die hebben de cultuur van Duitsland, natuurlijk het Rijnland. De burgers vierden vastelovend, duk achter de gordijnen, duk toch een beetje besloten. Stiekem, ja. Het was natuurlijk ook niet helemaal gans uitbundig feestvieren, wie wel er wel een uitlaatklep moesten zijn. Maar er zijn in ons archief een aantal foto's bekend, waar met name op de Hammerstraat mensen bijeenkomen om vastelovend te vieren. En een van die lui drukt ook zo'n soort muts. Okay. Wie er eraan komt en waar het precies is onduidelijk. Maar er worden dus wel get en vastelovend gedaan, maar het was toch oorlog. En wie Rob Hompen net vertelde in het vorige item, het was natuurlijk toch crisis, oorlog, dreigementen, veel saai enzovoort. Ja, veel E-lijn. Veel E-lijn. En dan gaan ze toch niet zo uitbundig vastelovend vieren als we dat wellicht nu doen. Ja. In 1946 is het anders voor. Ja, toen waren we los. Ja. Vermogen weer. Juist. Verleven nog. Wim Duidelschet was de eerste spreuk van Rijnpiels. En dat was van de ene kant natuurlijk E-lijn en er was veel kapot in de stad. Maar het was toch ook voor gewoon vastelovend vieren. Wat er ook gebeurt, we beginnen opnieuw. Er was zelfs een van de bestuurders, daar had hij niet zijn tafelzilver metgenomen naar Friesland, maar hij had zijn medailles metgenomen. En zijn tafelzilver had hij in de grond verstopt. Zo toch te vastelovend in één keer in de genen van de mensen. Dat was de cultuur van hier en die willen zich er vasthaaien. Ja. Dan kreeg je daarna dat er langzaam andere vastelovensverenigingen komen. Hè. Gemeen was eerst primus inter pares, dat is de eerste onze gelijke. Dat is heel lang zo geweest. Met de komst van de prins op de statie, met de sleuteloverdracht op het stadhuis enzovoort. Maar langzamerhand wordt dat natuurlijk allemaal gaat opener en gaat vrier. En dan komt er ook plaats, van is er ook ruimte voor andere verenigingen. VV, Over de Breer, de Vuilmuis bijvoorbeeld. Ook de Kakatoes en net soort verenigingen meer. Toen uiteindelijk de SRV ontstaat, samenwerkende Rumische vastelovensverenigingen. En daarvan zei de Koe van Hanze, Johanse, die moeten dan ook samen allemaal de sleutel kunnen houden op het stadhuis. Dat is in jaren 70, dan wordt het nog meer gesocialiseerd en dan zijn het allemaal gelijke vastelovensverenigingen. Helemaal terecht. En zo hoort het ook te zijn natuurlijk, want vastelovend vieren ze natuurlijk samen. En niet vanuit de voormalige hoge positie van de NUL, de onderkijken, maar we zijn natuurlijk zeker de laatste 20, 30 jaar steeds meer naar elkaar gegroeid. Ja. Eén onder één. En dat sluit ook een beetje aan bij de slogan van de huidige prins van de NUL, die ook daarop insteekt. Waar ik nou wel benieuwd naar ben, want het fascineert me wel, het is begonnen als een ordentelijk carnaval. Hoe heeft het zich ontwikkeld? Is dat ordentelijke nog steeds terug te zien? Of, ja, het is ik vraag het me af. Is het nou hier, Roermond heeft wel een bepaalde eigen stijl, maar dan denk ik meer aan bontjassen, aan blauwe gezichten en dat soort dingen, wat misschien iets van de NUL afstaat. Kun je daar iets over zeggen? Hoe dat is dat nog steeds terug te vinden of is het... Dat sociale, dat openen is gekomen door de Koe van Hanze, is gekomen doordat de NUL ook in plaats van een organisatie een vereniging is geworden met leden. Ook de andere verenigingen, kakatoes, katers en noem maar op, die zijn allemaal samen bijeengekomen in die SRV. En dat heeft ertoe geleid dat de vastelovend zich geëvolueerd tot een samenfeest. En wie is dat dan gegroeid? Vroeger was het toch vooral straatvastelovend. Verkleien, ik kan me nog herinneren dat je de doorstrui aan had, dat vult zich al heel goed, hè. Een stofjas. Even anders zijn dan normaal. Schmieken deze met de lippenstift van mijn moeder. Ja. Nu kopen de mensen een pakje, nu kunnen ze schminken enzovoort. En als zich zegt, gemeen is wel karakteristiek voor het schminken bijvoorbeeld. Bontjassen ook misschien. Het oedossen. Oedossen, maar vooral toch oedossen is toch het wat, als ze in Eindhoven zo rondlopen met de oedossen die je aan hebben vastgelopen, dan lopen ze door. We springen eruit. Ja, echt wel. Nog een vraag, dat ze ook liggen carnaval. Van wanneer is het carnaval vastelovend geworden? Want wie ging dat? Eigenlijk is het dus het carnavalscomité, wat opgericht heeft de vastelovensvereniging de NUL. En langzamerhand zie je dat het woord carnaval, wat een Hollands en Nederlands woord is, langzaamaan wordt
van Remuns naar vastelovend. Dus is ook in de vastelovens muziek. André van Duin en al die Hollandse muziek. Ja. Daar kwamen ook op een gegeven moment de LVK voor, de Bertha Paulussen trofee. Daar kwam, ik heb er één metgenomen, Harry Bonnet bijvoorbeeld, met Remunse liedjes. En dan kreeg ze dat dus de taal langzaamaan gaat voor vastelovende. En het Hollandse sausje, wat er overheen loog in de jaren 60, jaren 70, is er helemaal vanaf. En hoe spreken we en schrijven we, zeker met vastelovend, in het Remuns dialect. Wie ze het dan ook schreef, op zijn veldekjes of in de eigen geschriften en de eigen boekjes. Iedereen op zijn eigen manier. Ja. Nog één vraag. Dus is tegenwoordig de festivals. Het is de statiefestatie, het is de 11e van de 11e. Het is groter als groot, maar het zijn meer festivals. De behoefte naar druk van wie het was, is er ook wel heel erg groot. Er zijn loop naar de pomp ontstaan. Wat meer kleinschalig. Wie zussen die beweging? Het moest eerst groter als groot en bombastisch zijn. En nu blijkt toch wel weer een kantering te komen. Kijk, de staties die ontstaan in de behoefte om de prins op te halen, of de statie op statie gaat laten doen. 5, 6, 7, 800 man de eerste 2 keer. Langzamerhand is dat veel te groot geworden. Ik kon er niet meer her. Voor mij is dat geen vastelovend meer. Voor mij hetzelfde. Voor heel veel mensen is vastelovend toch tegen iemand aanlopen. Niet letterlijk, maar figuurlijk. Gezellig. Gaat klasseneren. De pak ze doet de test, zo van, het heb sticht toebieden. Dan ga je ze daar over flauwekul maken. En dat is kleinschalige vastelovend in de cafés. Op de Hoerkade, in de Voorstad, in een klein café waar ze de plaats is om te lopen en niet die hele grote festivals. Wie wou, ja, de jeugd vindt het schoon. En ook de eieren, want die steekt dat is ook behoefte vol. aan. Dat is behoefte aan. Ja. Schoon. Wie denkt ze dat de vastelovend over 20 jaar, 30 jaar eruit zal zijn in Remun? Nou, ik had het voor mezelf opgeschreven. Vastelovend dinsdag is niet dat we die vragen van tevoren gesteld Nee. Vastelovend dinsdag zijn ik binnen verdwijnen. Vastelovend dinsdagavond, aftreden van de Uleprins of de Prinsen, dat ga je dan naar de middag. Vastelovend dinsdagavond, mensen moeten woensdag werken. Als woensdag is eigenlijk al een werkdag geworden. Dus ik zie de dinsdag langzaamaan meer en meer verdwijnen, maar daarvoor krijgen we zaterdag, ene dag extra 3, 4, krijgen we vrijdag, donderdag. Blauwe maandag is er al bij, op alle Dolle dinsdag. Het schuift naar voren toe. En natuurlijk kijk ik mijn eigen portemonnee en naar het portemonnee van iedereen. Op een gegeven moment is het natuurlijk ook best wel kostbaar om 5, 6, 7 dagen vastelovend te vieren. Dus ik zie het wel veranderen in intensiteit en in dag. En ik zie het ook wel weer terug gewoon bij Sticht 6, lopen naar de pomp. Lopen naar de pomp is kleinschalig. Ik zie het terugkomen naar behoefte om toch weer kleine evenementen te organiseren. Ook weer georganiseerd, maar dan klein. En ik merk dat als ze gaan over de Hoerkadeloops, als er niet druk is, of als er ergens anders over het Musselpleinloops en het is niet druk, en dan hebben ze een muts op of het hebben ze gebiedig, kunnen ze wel klasseneren. En dat is voor mij vastelovend. En het wordt ook wel weer gewaardeerd. En ik zie nog jongeren die dat ook aanspreekt en door ook met beeld metdenken. Ja, en of we over 20 jaar nog vastelovend vieren. Wem zal het zeggen? Ik hoop het. Ja. Want uiteindelijk is het wel zo dat de vastelovend wel een, best in de inleiding is, een stuk van heel veel mensen's leven is. En voor mij is dat natuurlijk als archivaris van de NUR en als beheerder van het museum en als degene die grandjerig alles wilt hebben, wat is natuurlijk vastelovend binnen de dagtaak. Hè. Ja, en daar zijn ze het natuurlijk, heel veel lui hebben nog gaat toesliggen. Mensen, als je op zolder gaat op gaat ruimen, of als je nog gaat tegenkomen bij opa en oma, breng het alsjeblieft naar het museum, want daar zijn ze heel blij met. Zo kregen we let's zonmuts, deze niet, die kon ze niet aan met het museum. Zo kregen we let's zonmuts. Ja. Uit 1948 van Rood van Elf. Ja, geweldig toch? Zo vond je voor op de zolder, ja. Het Prinspak van 1981, wat nu het museum staat. Zo vond je voor een heel klein vastelovensbuksje uit 1935. Er is nog heel veel. Ja. En laat de mensen nu, ben ik misschien eigenwijs, niet denken, dat hebben ze toch allemaal. Want heel veel is er hoogstens eenmalig als we het hebben en heel veel is ook verdwenen. Dus mooi. Oproep komen. Mensen, als je het hebt,
alsjeblieft, kom het brengen in het museum of bel me op. Dan komen we voor het halen. Kom ik het horen. Ja, goed Het museum zo. is open nu zaterdag met we feest hebben, 10:30 tot 10:30, 1 uur. En dan de komende 3 zaterdagen van 10:30 tot 4:30. Nou, dankjewel voor die komst. Een schoon verhaal. En er zal wellicht een opvolging voor zijn. Ik hoop het. Dankjewel. Talentenshows zijn tegenwoordig aan de orde van de dag. Je kunt geen kanaal bekijken of ze zijn er. Of je kunt dansen, zingen, muziek maken, fotograferen, te veel om op te noemen. Zoveel talent in Nederland en die krijgen allemaal een podium. En vandaag willen we graag spreken met zo'n jong talent, wat naar onze mening ook een podium verdient. Bernie Koksen, die is hier aangeschoven. Dag Bernie, hartelijk welkom. Hallo. En je bent hier samen met je ouders, Adrienne en Alfons. Ik moet het even goed uitspreken, hartelijk welkom. Jouw droom is zanger worden. Een bekende zanger worden. Ja, soort van, ja, wel, ja. Ja, nee, ja, het begon eigenlijk allemaal op school. Ja, op school was het, toen ik nog heel jong was, ik denk ongeveer 8, 9 jaar denk ik ongeveer, hè, was dat man. Toen zong ik al in een koor, in een schoolkoor. En toen zong ik het liedje van Guus Meeuwis, Brabant, want daar waren wij mee opgevoed vroeger. Met Guus Meeuwis nummertjes. En, je komt niet uit Limburg, je familie komt uit nee, Brabant? Nee, ik kom niet uit Limburg, oorspronkelijk uit Brabant. Dus dat was eigenlijk zeg maar het begin. En naderhand werd het ook met band gezongen en ja, dat soort dingetjes zeg maar. Je kreeg de veel smaak Guus te Meeuwis pakken. nummers. Ja, veel Guus. Ja. Heb je hem wel eens ontmoet, Guus Meeuwis? Nee, ik heb wel eens ooit een ding van hem gekregen, hoe heet dat? Zo'n handtekening foto. Ben je naar zijn concert geweest? Ik ben wel eens een paar keer naar Grootsmens Achtergee geweest, ja. Ja, geweldig. Ja, was mooi. Ja, in Eindhoven, ja, prachtig. Ja. En wat is nou je voorkeur? Wat zing je het liefste? Op dit moment bedoel je, hè? Ja. Dat is een goede vraag. Ik denk toch wel veel country, toch wel. Dat zing ik heel graag, maar ik luister ook veel naar blues en rock en van alles, zeg maar een beetje. Jaren 60, 70, 80-jarige muziek ook wel een beetje. Oké, en heb je ook zangles? Ik heb zangles gehad, ja. Ja. Van Marjolein Heltjes, als ik het goed uitspreek. die kennen we wel. Bekende Marjolein zangpedagoog. Heltjes, ik denk ongeveer 2,5 jaar. 2 jaar, ik moet me even verbeteren. 2 jaar. En ik heb er enorm veel van geleerd in die periode. Van haar vooral. Ja, daar heb ik ook goed aardig leren zingen ook vooral. Ja. En schrijf je ook zelf liedjes? Nou, dat is ook een hele goede vraag. Ja, probeer het wel. Maar het is enorm moeilijk. Mensen weten niet lastig, hoe moeilijk het is. Ja. Je pakt een papiertje of telefoon. En je gaat gewoon kijken, zeg maar, wat erop staat. Of zeg je dat, op telefoon. En dan ga je schrijven en dan probeer je maar wat. En meestal is het niks. Of dan denk je van, aardig. Dus voornamelijk zing je gewoon nummers die al bestaan? Ja, eigenlijk wel. Heel veel covers. Maar over dat schrijven wat je net zegt, wie weet in de toekomst, maar ik zie het nog een beetje op een laag pitje. Of iemand die jou wel daarbij helpen misschien, hè? Ja, precies. Ja. Er zijn ook mensen inderdaad die mij daarbij helpen. Ja. Toch een van die nummers is wel bekend geworden. Dat wordt ook vermeld op jouw site, want je hebt ook een eigen site. Ja. Het nummer Keuzes, daar bezingt hij zijn dagelijkse strubbelingen, onder meer geen keuzes kunnen maken. Ja, maar dat wil ik even zeggen, want heel veel mensen denken misschien dat het nummer Keuzes van mij is. Ik wil er wel even iets op zeggen. Eigenlijk deels misschien, maar het nummer Keuzes is eigenlijk van Hans Lijndekkers, een bekende naam hier in Roermond. Die heeft het nummer geschreven. Ik heb wel de woorden gezegd tegen hem en hij heeft het heel mooi geschreven en ik ben er heel trots op dat hij zo'n nummer heeft gemaakt.
wij klikken zo goed samen. Oh, Dus, fijn. Ja. En wat is de essentie van dat nummer, als je het samenvat? Waar gaat het vooral over? Weer een goede vraag zeg. Ja. Zal ik hem beantwoorden? Ja, laten we dat eens doen. Anders zit de moeder en de vader er ook maar bij. Bernie is een jongen met een verstandelijke beperking en autisme. En dat hoeft op zich helemaal nergens geen probleem voor te zijn. Maar Bernie heeft muziek als uitlaatklep ontdekt. Bernie is natuurlijk verhuisd, moest opnieuw beginnen in Limburg. Hij was als eerste van ons gezin helemaal thuis in het dialect. Ja, hij kwam als 8-jarige wonen. Een voordeel van autisme is dat je kopieert, dus dat had hij heel snel in de gaten. Hij moest kieken op school en dat soort zaken, zo kwam hij thuis. Toen hij de muziek inging en ouder werd, hij heeft op de Herman Broerenschool gezeten in Roermond. Daar was hij natuurlijk lid van het schoolkoor. Ja. Maar daarna, toen de school klaar was, moest er ook overdag iets gevonden worden. Uiteindelijk is hij terechtgekomen bij de Boventoon in Roermond, onder leiding van Hans Leyendekkers, die zelf ook een jongen met Down-syndroom begeleidt op de dagbesteding. Ja. Om die mensen echt op een fantastische manier te leren ontdekken dat ze veel meer kunnen dan dat ze zelf weten. Want Benny kon wel zingen, maar hij speelde bijvoorbeeld helemaal geen instrument. Hij heeft onder leiding van Hans gitaar leren spelen bijvoorbeeld. Mooi. Dan krijg je natuurlijk dat als je dat kan, wil je ook gaan optreden. Ja, zeker. Talentenjachten, waarop Johan net al mee begon. Ja. Dat is een dingetje. Hè? We willen Bernie natuurlijk altijd met 2 voetjes op de grond houden. Maar we willen een dingetje, wat bedoel je dan? Nou ja, je gaat hem niet opgeven voor The Voice. Nee. En we gaan hem ook niet mee laten doen aan al die andere talentenjachten. Omdat de druk die dat oplevert, zo'n jongen vaak niet kan handelen. En dan zelfs voor tussen aanhalingstekens normale deelnemers, wat natuurlijk al een hele rare term is het al heel zwaar en zorgt het voor stress en ja, mensen emotioneel helemaal opgedraaid worden. Dus, precies. Ja. En dan is het ook fijn dat in de wereld waar wij in leven met een jongen met een handicap, er ook heel veel mensen zijn die het goed met deze mensen voor hebben en hem ook een podium willen geven. Ja. Hans Leyendekkers speelt met zijn jongens altijd op de Cultuurnacht in Roermond. Benny heeft al heel veel leuke dingen mogen doen bij andere organisaties. Hij is al eens gevraagd voor het WMC in Kerkrade. Ja, Emmeloord hè? Hij heeft vorig jaar in Emmeloord gestaan, onder leiding van de Marinierskapel. Heeft hij ook een nummer van John Denver zitten zingen. Ja, dat zijn echt wel kippenvelmomenten. En kans die wij gewone mensen nog niet eens gekregen hebben. Dus hoe is dat voor jou, Alfons, als je dit soort verhalen hoort, dat je zoon daar op die podia staat? Heb je daar een bepaald... Ik was erbij in Emmeloord en dat was dan met de Marinierskapel. Ja. Nou ja, ik zit zelf 40 jaar bij Defensie. Oh, kijk. Dus ja, voor mij was het gewoon... dat was de thuiswedstrijd, dat is jouw club. Super. Ja, dat zijn jouw mensen. Ja, en dan die boost die hij dan krijgt, zeg maar, van die kapel daarachter. Ja, dat was echt grandioos. Ja, mooi. Echt grandioos. Ja. Voor jou valt het dan ook samen, hè? Jouw beroepsleven en jouw privéleven? Ja, nou heel toevallig kwam dat natuurlijk op zijn pad van eigenlijk de organisator van het WMC in Kerkrade. Weer op muziekconcours, Ja, precies. Zodoende kreeg hij ook een uitnodiging voor naar Emmeloord te komen. Ja. Dus dat is hartstikke leuk om een keer mee te maken natuurlijk. Hoe heeft het talent zich ontwikkeld? Hebben jullie dat ontdekt? Zo van als kind, hij kan toch wel leuk zingen, hij kan best. Nou, toen hij heel klein was, toen op karaoke, op televisie, deed hij al meezingen en toen kwam hij hier op de Herman Broerenschool. Toen heeft hij in zo'n in zo'n zanggroepje gezeten, in een koortje. Ja. En elke keer dat er iets was, bijvoorbeeld met kerstviering of zo, dan stond hij voorop en dan deed hij zijn eigen nummertjes die hij dan geleerd had. Ja, en dat was gewoon super. En wij merkten gewoon dat er meer talent in zat. En we hebben altijd tegen Benny gezegd van, wij zorgen gewoon dat je altijd toekomstgericht, zeg maar, elke keer stapje voor stapje rustig aan kunt blijven groeien. Ja. En dat is gewoon... maar dat is niet alleen... Dat doet hij gewoon super. Maar dat is ook niet alleen inderdaad, wat je net wel zegt, maar ook bij de Boventoon. Hè. Je groeit elke keer, muzikale dagbesteding de Boventoon in Roermond. Je groeit elke keer
stapje voor stapje. Alleen vind ik dat soms nog wel eens lastig, want ik denk, soms wil ik nog wel eens Je te wilt snel. sneller. Te snel soms, en dat is best wel moeilijk. Ja, dan moeten wij een beetje afremmen. Ja. Je treedt nu op met de boventoon. Een tijdje geleden nog in theater gestaan. Met de boventoon. Oranjerie. In de Oranjerie, ja. En waar treed je nog meer op? Met de boventoon of solo? Met de boventoon treden wij best nu de laatste tijd al wel best wel veel optredens gehad. Maar solo bij Daalzig ben je Ja, bij Daalzig, maar dat is vooral het feestgenre. Dat is niet met de gitaar veel. Probeer Engelbewaarder wel eens op gitaar, dat wel, maar om te oefenen. En Marcus Schuitmaker, Engelbewaarder uiteraard, ja, een hele grote hit van hem. Hè. En ja, dat soort dingen doen wij wel, ja. Wij het feest Daalzicht hebben gedaan. Ik denk, even nadenken, wat hebben we nog meer gedaan? Pareltuin en terras. Heb je Pareltuin zeker een terras, zomerconcert mogen geven? Ja. En wie weet, na vandaag komt er nog heel veel aanvragen bij. Ja, we gaan het zien. Want we zijn heel benieuwd. Nou, ik wil nog een paar dingen vragen, Carmen. Ik wil hem horen zingen. Ja, ik ook, maar ik kan het wel even een beetje uitstellen. Je hebt een paar artiesten die je heel goed vindt. Hè? Je zei country en western en zo. Danny Vera is een naam die komt bij jou veel voor. Ja. Als ik kijk op jouw Instagram, klopt dan helemaal. allemaal Danny Vera fanclub. Ja, ik ben eigenlijk een beetje verslaafd misschien aan Danny Vera gebeuren. Er zijn ergere dingen, jongen. Ja. Nee, maar ik vind zijn muziek gewoon te gek. En hij schrijft alles zelf. En dat vind ik gewoon te gek. En hij is singer-songwriter. Hij zingt country, hij zingt blues. Wat veel mensen trouwens niet weten, hè, dat hij ook rock en roll doet. Blues, want hun denken, als ze aan Danny Vera denken, dan denken ze meestal aan Rollercoaster. Zijn grootste nummer. En dat snap ik wel, want dat is natuurlijk een heel gevoelig nummer. Ook een heel mooi liedje hoor, trouwens. Maar er zijn veel meer mooiere nummers van Danny Vera. Ja. Wat spreek je zo in hem aan? Dit lijkt me ook een heel aardige vent, een gewone gast. Het is zeker een aardige vent. Ja. Ja, goed. Ik heb hem al een keer gesproken, heel kort. En hoe was dat? Beetje, toch wel dat je denkt van, met open mond zo. Oh. Dat je denkt van, oh jee, wat moet ik nou gaan zeggen? Maar het is goed maar dat mijn vader zeg maar toch een beetje bij stond. En, was in de pop-up store. Maar toen mochten we hem wel iets langer... maar hij is heel benaderbaar, hè? Danny is heel gewoon gebleven, ondanks een groot succes. En dan is het laagdrempelig om vanuit hemzelf contact te leggen met zo'n man. Ja. En dat is wel leuk. Mooi. En jij gaat ook een nummer van hem zingen, toch? Zometeen ga ik zeker You zingen van Danny Vera. Veel mensen denk ik dat ze het nummer niet kennen. Ik weet het niet. Misschien de fans die nu ook zitten mee te kijken, wie weet. Mooi nummer. Ja, waar het over gaat moet je me niet vertellen. Of moet je niet zeggen, want dat... ik ben nog niet zo heel goed in Engels taal. Oké. Voordat je gaat zingen, nog een laatste vraag. Als je kijkt naar de toekomst, is er iets waarvan je zegt, nou daar zou ik wel eens met mijn gitaar willen staan? Koninginnedag, ik heb geen idee. Vol programma van... Koningsdag. Ja. Nee, ik zou wel op een country festival willen staan. Oké. Ja, mooi. Het maakt niet uit wat... Hoe zeg je dat? Country festival. Gewoon een beetje rustig aan. Hè. Dus gewoon een country festivaletje hier ergens in de buurt of zo. Of misschien wel verder. Ligt eraan hoe pap de tank vol heeft. Hoe ver die wil rijden. Met je ouders die steunen jullie daarin en je vader die rijdt dan ook. Ja, want ik heb geen rijbewijs en ik kan ook niet op de fiets. Dat is veel te ver natuurlijk. Ja, goed, dat hoort erbij, maar dat doen we heel graag. Dus dat, zeker. Met liefde chauffeur. Ja, zeker. Ja. Mooi. Nou, dan wordt het nu toch hoog tijd dat we jou gaan beluisteren. Ja. En Bernie, ik zou zeggen, neem plaats achter de microfoon. Mensen gaan genieten. Dit is voor u, Bernie Cox. You say I don't write ordinary love songs, 'cause I'm not romantic in that way. And I will prove you wrong. Wine in this home real dark isn't sleeping at my feet.
Now about a lie, exactly how to describe. I will dancing for me, and I'm right. How about a time where we try flying through the night just to get home? You and only you and only will do. You and only you help me get enough out loud, just being you. Couch potato line is blankie and movie that we got through the winter nights. But I will keep you warm, and I will let the sun cool off each another. Guide through the harder time, and I will bow the line. Exactly how I describe. I will laughing at me, and I'm right. And now about the time where we're driving through the night just to get on. You and only you and only will do. You and only you help me get enough out loud, just being you. Oh, life is waiting. Never let go. It's better this way. 'Cause you and only you and only will do. You and only you help me get enough out loud, just being you. You say I don't write ordinary love songs. Dank u wel. Ja, lieve mensen, dit was Breek de Week. Bedankt voor het kijken, bedankt aan alle gasten hier aan tafel. En heb jij nou een mooi onderwerp om te brengen hier? Laat het ons vooral even weten. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis.